De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: Gij zijt het zout der aarde. Maar als het zout zijn kracht verliest, waarmee zal men dan zouten? Het deugt nergens meer voor dan om weggeworpen en door de mensen vertrapt te worden. Gij zijt het licht der wereld. Een stad kan niet verborgen blijven als ze boven op een berg ligt. Men steekt toch ook niet een lamp aan om ze onder de korenmaat te zetten, maar men plaatst ze op de standaard, zodat ze licht geeft voor allen die in huis zijn. Zo moet ook uw licht stralen voor het oog van de mensen, opdat zij uw goede werken zien en de Vader verheerlijken die in de hemel is. Zo spreekt de Heer. Goede mensen, bij het evangelie van vandaag horen we het verhaal over het zout der aarde. Maar woorden wekken, voorbeelden trekken. Zo is het altijd geweest. Iemand moet eigenlijk niet van zichzelf hoeven te zeggen dat hij of zij in Jezus gelooft. Als het goed is, kun je dat zien. Wanneer gij uw hart voor de hongerige opent en de mistroostige verzadigt, dan straalt uw licht in de duisternis, zegt ons de profeet in de eerste lezing. Na de zaligsprekingen van de vorige week vervolgt Jezus vandaag zijn toespraak. Eigenlijk is dat een van zijn eerste grote toespraken sinds hij aan zijn openbare leven is begonnen. En hij zegt vandaag tegen zijn leerlingen: Jullie zijn het zout der aarde. Jullie zijn het licht van deze wereld. Bij zout geldt, dat wil je proeven. Mensen moeten kunnen proeven dat wij zijn leerlingen zijn. En bij licht hoort zien. Mensen moeten kunnen zien dat wij in Jezus geloven. Hoe groter de duisternis is, des te meer licht geeft een klein lampje. Denk maar eens aan dat kleine ledlampje aan uw sleutelhanger. Dat is voldoende om in het donker te zien. Als kerk bevinden we ons in West-Europa, zou je kunnen zeggen, in een overgangsfase. Een kerk die soms zoutloos donker is geworden. Cultuurkatholieken, volkskerkgangers, hoe je dat ook noemen wilt, voor Jezus is dat vandaag in het evangelie niet voldoende. Ons geloof geven we niet door op basis van een traditie of op basis van een cultuur, maar op basis van inhoud, zout en licht. En Jezus vraagt aan zijn leerlingen om zout en licht te zijn. Wat zou dat anders zijn dan een oproep aan u en ook aan mij om ons als zijn leerlingen te gedragen? De vraag is dus niet alleen: ben je katholiek? Maar de vraag is veel meer in onze tijd: beleef je zelf dat je leerling van Christus wilt zijn? Dan mag je voor jezelf en anderen smaak geven aan het leven, licht brengen in het donker. Christenen mogen smaak brengen aan alle mensen die de smaak in het leven verloren zijn. Als leerlingen van Jezus mag u licht brengen aan alle die leven in het donker. Daarbij moeten we ons niet afvragen: wat levert het op? Maar hoe kan ik als leerling van Christus waarlijk leven?
Christenen denken anders. Christenen leven anders. Zonder zout smaakt het eten niet. Zonder licht vind je de weg niet. Geloven doe je door iemand te helpen die in de put zit. Geloven doe je door voor anderen als zout en licht te willen zijn. Of wij geloofwaardige leerlingen van Jezus zijn, of wij willen bouwen aan een geloofwaardige kerk, dat hangt af van het licht en de smaak die wij zelf verspreiden. Het is een prachtige uitdaging voor ons allen om dat in deze tijd te doen. Hoe groter de duisternis om ons heen, hoe meer mensen smeken om levenszin, des te dankbaarder mag het voor ons zijn om die smaak en dat licht te verspreiden. Dan ben je dankbaar dat je als leerling van Christus mag leven en je dienstwerk kunt volbrengen. Amen. Beste bezoekers van de Stichting Actie Deo, we willen u ook nog iets bijzonders vragen, maar dit wel als uitzondering. Om een speciaal gebed voor de ernstige zieke Sanne van 32 jaar. www.versanne.nl